Het toneelstuk Blind Vertrouwen met Rick Engelkes en Angela Schijf is vanavond in Amsterdam in première gegaan. Op de rode loper was het weer dringen geblazen. En wij stelden natuurlijk de vraag, hoe goed zijn de BN'ers eigenlijk van vertrouwen? De meeste BN'ers die acte de présence geven op de première hebben blind vertrouwen in hoe kan het ook anders. In wie ik blind vertrouwen, hè? Ze staat naast me. Ja. Oh, gelukkig, dat is het enige juiste antwoord. In mijn eigen meisje, in Marika. En gaat dat ver? Nou ja, dat moet wel, hè. Als je man en vrouw bent en je hebt kinderen, dan heb je gezamenlijke verantwoordelijkheid. En die gaat verder dan zomaar een beetje. Ja, dat kun je niet zomaar laten loswapperen. Die staat daar, dat is mijn eigen vrouw. Daar steek ik alles wat ik heb voor in het vuur. Ik heb blind vertrouwen als je dat schrijft, maar altijd. Super actrice, man. Mijn partner, ik ben heel trots. Als je mij niet meer vertrouwt, wie dan nog wel? Ook bij de sterren is het vertrouwen soms ver te zoeken. Blind vertrouwen? Volgens mij moet je in niemand blind vertrouwen. Ik heb niet eens in mezelf blind vertrouwen. Oh. Moeilijk hoor. Mijn vertrouwen is niet zo in mezelf misschien. Ja, verder niet zoveel mensen. Blind vind ik moeilijk. Ja, vind ik heel moeilijk. Ja, issues. Rick en Angela hebben allebei in goede tijden gespeeld. Doordat er nog een paar GTS-sterren op de rode loper aanwezig waren, voelde het als een mini-reunie. Normaal als je elkaar in de studio trof, dan je weet allemaal wat je gaat doen op de set. En nu weet ik niet wat ze allemaal gerepeteerd hebben met elkaar. Ik ben ontzettend benieuwd. En als je kijkt op het programma, deze twee mooie mensen bij elkaar, dat gaat spetteren natuurlijk, dat kan niet anders. En iedereen bereidt zich voor op een heftige avond. Jij verbergt iets! Ik zie het aan je ogen! Ik heb begrepen dat Angela onder de blauwe plekken zit van het repeteren al. Dus het gaat er hard aan toe. Hij smijt met haar, zij smijt met hem. Nou, dat moet boeiend zijn. Mijn spreekbeurt gaat over de liefde. Dit is blind vertrouwen. Dat is niet best, zoals u ziet. Ja, nee, dat ziet er heel heftig uit. Is toch verschrikkelijk ook. Het is zo'n bruut, die dokter Simon. Ja, het is een beul. Een beul, die man. Dat heb ik altijd al gedacht. Ludo is er niks bij. Ja.